Hoe hard gaat het stormen in jouw omgeving? Donderdag in de loop van de dag trekt storm Benjamin over Nederland. 's Ochtends wordt het al onstuimig, maar de wind begint vanaf 4 uur pas echt in kracht toe te nemen. Aan de kust worden windsnelheden van zo'n 130 tot 140 km per uur verwacht, maar verder landinwaarts zal de wind in kracht wat afnemen en moeten zij het doen met ongeveer 90 km per uur. Er wordt verwacht dat de wind om 2 uur 's middags flink toe zal nemen. Dit kan doorgaan tot laat in de avond of wel tot vrijdagnacht. Laat in de comments weten hoe jouw dag er morgen uitziet en of jij rekening houdt met deze storm.